Today, we cover our mouth with the black cloth to symbolize our Tibetans inside Tibet are being silenced, since there is no freedom of speech and religion. We light candles of hope and we pray for non-violent solutions for the Tibetan cause. Today we are collecting signatures to urge our Minister of Foreign Affairs to speak out his concern regarding the crisis in Tibet and to tell China to stop the violence against peaceful Tibetan protesters. Besides the speakers of today of the organizing groups, we have two special guest speakers, Amnesty International Jeanette van der Woude and Harry van Bommel of the Dutch Socialist Party, both loyal friends of the Tibetan people. Today, we cover our mouth. The speakers of today of the organizing groups, we have two special guest speakers, Amnesty International Jeanette van der Woude and Harry van Bommel. It is very cold. Therefore, it makes an extra gratitude from our side, the organizers of this vigil here this evening, and also the Tibetans who joined us here, that your presence here is very much appreciated, and we need your support, we need you here. Any other government, international organizations that has to deal with the Chinese. I think today it is very clear why we have chosen stop violence in Tibet. I think as I stand here, there are more questions going in my mind than answers. That we can talk with the Dalai Lama or the Tibetan government in exile. Another question goes to my mind is the United Nations, but also the EU and the Dutch government. I think if you look back and look around here, we have the portraits of courageous young Tibetan mountain nuns. And then there's another question, why they sacrifice their lives? People have a different interpretation of their sacrifices. But I believe, we believe that their sacrifices is a challenge to the Chinese Communist Party. It's a challenge to tell the truth in Tibet. So therefore today, our job, not only as we stand here, but also our job is to tell the truth behind the sacrifices of these young monks, nuns and Tibetans. Now today, even this morning, unconfirmed report saying yet another monk has taken his life. We cannot go on like this. There must be some solution. Dankjewel, Sering Jampa. Wij zijn hier allemaal vanavond de kou aan het trotseren om samen met veel mensen wereldwijd onze steun uit te spreken aan het moedige Tibetaanse volk dat ongewapend, schaars gekleed in opstand komt tegen de onderdrukking van het Tibetaanse volk, de Tibetaanse cultuur en de Tibetaanse toekomst. Ik doe een beroep op minister Rosenthal, vandaag hier, maar ook in de Tweede Kamer, om in de relatie met China de mensenrechten veel zwaarder mee te laten wegen dan nu het geval is. Helaas is het zo dat Nederland
met het aantreden van het nieuwe kabinet het buitenlands beleid heeft veranderd en meer gaat voor economische diplomatie, zoals dat heet, zaken doen, dan voor mensenrechten. Ik betreur dat in hoge mate en ik vind dat China, de relatie met China, Europa, China, Nederland, China, het voorbeeld zou moeten zijn, het bewijs zou moeten zijn dat Nederland de mensenrechten nog steeds belangrijk vindt. Maar helaas stel ik met vele partners waar we mee samenwerken vast dat dat steeds minder het geval is. Er komt binnenkort weer een top tussen de Europese Unie en China en daarin zal worden gesproken over de relatie. En ik vind dat in die gesprekken in Peking vooral aandacht zal moeten worden besteed aan de situatie in Tibet. Natuurlijk ook binnen Mongolië. Natuurlijk ook de provincie waar de Oeigoeren leven, Oost-Turkestan. Maar de situatie in Tibet is op dit moment acuut, omdat daar veel veiligheidsgroepen rond de klooster staan. En de mensen die daar binnen zitten beschouwen als criminelen, als rebellen. En daar moet op de korte termijn aandacht voor zijn, want anders dan zullen wij zien dat de zelfverbranding, waar vandaag melding van wordt gemaakt, de 21ste, dat die zelfverbrandingen doorgaan. En zoals Tsering zei, dat is geen onderdeel van de boeddhistische cultuur. Dat zijn wanhoopsdaden die voortkomen uit uitzichtloosheid, waar sprake van is, al jaren in Tibet, maar die steeds erger wordt. De Tweede Kamer zal op 11 april spreken over de mensenrechten. Op 11 april trekken wij in een jaarlijks overleg 4 uur uit om de mensenrechten situatie in heel de wereld te bespreken. Ik zal veel van mijn spreektijd besteden aan de situatie in China. Omdat veel mensen denken dat nu het economisch goed gaat met China. Nog steeds grote economische groei. Geringe opening op democratisch gebied. Verwachten veel mensen dat het vanzelf wel beter zal gaan met de mensenrechten in China. Ik heb die verwachting niet. Dat zal niet vanzelf gaan. Dat zal niet gaan zonder uw solidariteit. Maar vooral ook zonder aandacht van westerse regeringen voor de mensenrechten in China. Als wij ons niet uitspreken tegen de schending van mensenrechten in China, als wij niet voorwaarden stellen in de handelsrelatie met China, dan zal er op het punt van de mensenrechten helemaal niets veranderen in China. En daarom vind ik dat dat op de Europese top met China aan de orde moet komen, dat dat in de Tweede Kamer moet worden besproken en dat wij ook bij ons bezoek aan China, wat gepland staat voor mei, dat wij dat daar aan de orde stellen en dat wij proberen om ook een bezoek te brengen aan Tibet. Alleen door expliciet aandacht te besteden aan de individuele gevallen die er zijn in China, in Tibet en in andere delen van China waar mensenrechten op grote schaal worden geschonden, alleen door daar steeds aandacht voor te blijven vragen, heb ik de hoop dat er iets zal verbeteren aan het lot van al die mensen die schreeuwen om meer rechten, zoals wij hier nu hebben, het recht om te demonstreren, om aandacht te vragen voor mensenrechten elders in de wereld, om die rechten gerespecteerd te krijgen. U bent er vandaag weer bij, ik ben er vandaag weer bij en dat zullen wij doen net zo lang totdat er verbetering is in China. Dank u wel. Three more self-immolation having taken place in Seattle on Friday, February 3, 2012. Unconfirmed reports say that 3 more Tibetans were involved, two of them to resolve the Tibet issue and bring lasting peace. China must respect the right of the Tibetan people and engage them in dialogue rather than response to protest for further all who are here to support us in this very, very crucial and critical time in Tibet. Thank you. Tashidilek, om onze bezorgdheid te uiten over de escalerende situatie in het oosten van Tibet. Door het toenemend hardhandig optreden van China. Wij brachten u vorig jaar uw bezorgdheid al heeft geuit. In het licht van de huidige toenemende repressie willen wij u echter nogmaals namens de Tibet Support Groep Nederland, de International Campaign for Tibet en de Tibetaanse gemeenschap in Nederland dringend verzoeken om zowel in EU-verband als namens Nederland ten eerste, net als de Verenigde Staten, Denemarken, Frankrijk en Duitsland,
in een openbare verklaring uw bezorgdheid uit te spreken over de escalerende mensenrechten situatie in Tibet in het algemeen en de zelfverbrandingen in het bijzonder. Ten tweede, dat bij de Chinese regering